In dit filmpje ga ik je leren om Lady Penelope's pinkrullen na te maken uit de tv-serie Thunderbirds. Je kunt ervoor kiezen om het hele kapsel na te maken of alleen de pinkrullen als accent bij een ander kapsel te gebruiken. Maak als eerste met je vinger een schuine scheiding, ongeveer halverwege je wenkbrauw richting het midden. Kam de pluk haar die je nu hebt mooi glad en breng de pluk dan schuin over het voorhoofd. Zet vast met een schuifspeldje. Eventueel kun je een tweede schuifspeldje gebruiken, zodat de speldjes beter blijven zitten. Pak dan een gedeelte van het haar achter de schuine pluk. Ook hier hoef je geen nette scheiding te maken. Kam het haar eventueel nog een keer glad. Pak nu aan de rechterkant ongeveer een derde deel van het haar. Breng deze pluk onder de rest van het haar door. Draai nu de pluk in een rondje voor je eerste pinkrul. Hoe langer je haar is, hoe vaker je de pluk in een rondje zult kunnen draaien. Let goed op dat je alleen werkt met de pluk die je onder het haar doorgebracht hebt. Let erop dat er geen andere haren tussen komen. Als je aan het einde van het haar bent gekomen, zet je de krul vast met schuifspeldjes. Ik gebruik hiervoor het liefst kleine speldjes, omdat deze minder opvallen. Controleer of de krul goed blijft zitten. Gebruik eventueel nog een extra schuifspeldje, net zolang tot de krul echt goed blijft zitten. Ga nu weer terug naar het haar bovenop het hoofd. Verdeel het in tweeën en breng de rechter pluk onder de linker door. Nu ga je de tweede pinkrul maken, op dezelfde manier als de eerste. Deze krul komt schuin boven de eerste. Maak daarna nog een laatste krul iets verder naar achter. Deze kan lastiger zijn om te maken, omdat je niet goed in de spiegel kunt kijken. Mijn advies hierbij is om rustig aan te doen en echt de tijd te nemen voor je krul. Merk je dat een van de andere krullen wat loslaat, gebruik dan nog een extra schuifspeldje. Eventueel kun je het haar aan de voorkant en bovenop nog iets losser trekken. Dit is het eindresultaat. Abonneer je ook op mijn kanaal. Volg me op Instagram, Facebook en Twitter.